De grafiek die je ziet stelt een fietser voor. Men vraagt om ganse grafiek te beschrijven en zo volledig mogelijk. Het eerste wat we gaan bekijken is de assen. We hebben hier twee assen. Je hebt enerzijds de x-as, daarin staat tijd uitgedrukt in seconden. En anderzijds de y-as, daarin staat de snelheid uitgedrukt in meter per seconde. Dus we zien hier niet de afstand, maar de snelheid waarmee de fietser gaat fietsen. En dan is het gewoon een kwestie van kijken naar die grafiek en beschrijven met eigen woorden. Wat zie je hier bijvoorbeeld? Na 0 seconden is de snelheid 0 meter per seconde. Dus hier staat de fietser stil. Wat hoor je ook op te merken als je deze grafiek ziet? Vanaf 5 seconden blijft die snelheid constant. Dus de snelheid is gelijk aan, als we dit gaan aflezen, constant 5,5 meter per seconde. Met andere woorden, fietser fietst even snel. Dus vanaf hier valt hij niet stil, hij fietst nog altijd 5,5 meter per seconde. Dat kan je hier aflezen tussen de 5 en de 6, dus 5,5 meter per seconde, maar hij fietst altijd even snel. En wat zien we hier? Ja, als de fietser bij 0 meter per seconde vertrekt en hier 5,5 meter per seconde doet, gaat men hier zeggen, fietser versnelt. Dus een haakje en zet dus kracht op de pedalen. Het is een kwestie van interpretatie natuurlijk, iedereen gaat dat op zijn eigen manier formuleren, maar je moet er toch minstens een aantal dingen uithalen, waaronder dus fietser staat stil en fietser rijdt telkens aan dezelfde snelheid.